Weer een nieuwe aflevering van Alle 13-1. En deze keer zijn we welkom in Erp. We beginnen met de voorzitter van de dorpsraad. We krijgen een rondleiding in een emaille museum. En we gaan daar een hele jonge kaas maken. Dus weer een druk programma. Goedemorgen Wim. Goedemorgen Alice. Het is een mooi stukje natuur hier met de paardjes in Erp. Jazeker, het leek me een leuke plek om hier elkaar te ontmoeten. Ja, waarom bij de paarden van Ankie? Ankie is een grootheid geweest in de paardensport en Ankie woont in Erp. Dus daar zijn we zeer trots op. Ja, dat geloof ik. Inderdaad. En hoe is het om in Erp te wonen? In Erp wonen is hartstikke leuk. We hebben hier diverse faciliteiten, maar ook hele leuke inwoners. Er is gezelligheid, wordt van alles georganiseerd, heel veel vrijwilligers. Dus een hele mooie plaats om te wonen. Nou, ik ben heel benieuwd naar andere dingen in Erp, dus we lopen een stukje verder. Gaan we doen. Oké. Het plein is belangrijk voor Erp, want hier gebeuren heel veel evenementen. Hier worden evenementen georganiseerd door de jeugd, zoals beachvolley, maar hier staat ook de kermis. Hier hebben we in de winter vuur en vlam. Dus dit is eigenlijk een punt in Erp waar heel veel georganiseerd wordt. En de dorpsraad, waar hebben die eigenlijk allemaal voor taken? De dorpsraad heeft een belangrijkste taak voor de leefbaarheid in Erp, omdat die goed is. En eigenlijk zijn we een verbindingstuk tussen zeg maar, de overheid, de gemeente en de inwoners. En wij proberen om die twee partijen bij elkaar te brengen als er zaken lopen ja, wat niet soepel loopt. En jullie hebben nou ook weer voor elkaar gekregen dat er weer opnieuw gebouwd was, want ik hoorde dat hier wel 8 jaar stilgelegen heeft. Inderdaad, tot grote ergernis van iedereen. Hè. We wilden ook de ouderen, maar zeker de jeugd hier in Erp behouden. En gelukkig loopt het nu weer heel goed en de contacten met de gemeente zijn ook heel goed. En hoeveel woningen worden er nou bijgebouwd? Op dit moment zijn er 12 opgeleverd afgelopen week en de komende 1,5 jaar worden weer 15 à 20 nieuwe woningen gebouwd. Een diversiteit aan vrijstaand of sociale huurwoningen en zeker ook voor de jonge starters. Oké. Nou we gaan weer verder lopen. Ik ben benieuwd wat je me nou wil laten zien. Oké. Ja? Wim, waar zijn we nou? We zijn hier bij het sportpark omdat hier een heel groot project gaat komen, de brug. En de brug dat wordt een project waar de sportverenigingen, maar waar ook straks de Bolle Akker wordt bij betrokken. En hier waar die boom ligt, ja? Daar is dus de bedoeling dat er ook echt een brug over de Aa komt. En de gemeente, die heeft het al goedgekeurd? Het zit nog helemaal in de ontwikkelingsfase, maar de gemeente heeft hier een zeer belangrijke rol in. En het is niet alleen dat hier toch een sport wordt, hè, want we hebben hier de voetbalclub, we hebben daar de tennisclub en de korfbalclub. Dus die drie verenigingen worden sowieso bij betrokken. Maar alle verenigingen uit Erp moeten hier straks een onderkomen kunnen gaan vinden. En hier hebben we straks ook een buitenschoolse opvang. Hier kunnen ook straks de ouderen recreëren. Dus dit wordt eigenlijk een heel belangrijk punt voor Erp. Niet voor jong en oud? Voor jong en oud, voor iedereen. Kijk, dat is een mooi streven. Dat dacht ik wel. Dan gaan we weer verder wandelen. Gaan we doen. Waar zijn we nou, Wim? Nou zijn we in de Hurkse bossen. Dus we gaan even erbij zitten. Ja, dat gaan we doen. Dus als mensen zin hebben om naar Erp te komen, fietsen of wandelen, dan moeten ze eigenlijk hier naartoe. Eigenlijk moeten ze gewoon hier naartoe. Want wat ik al zeg, het is hier hartstikke mooi, maar de wandelpaden, je kan hier ook mountainbiken, er zijn mountainbike routes. En als je moe bent of je hebt zin in een hapje eten, dan heb je ook de mogelijkheid om hier lekker nog rustig bij te kletsen. Dus wat dat betreft, hier kun je gewoon een heerlijk middagje gaan vertoeven. Nou, dan ben ik heel benieuwd waar we nou naartoe gaan, want dit vind ik al schitterend. Terug naar de bebouwde kom, waar we ook nog een heel mooi park hebben. Dan gaan we daar naartoe. Hé, nou zie ik hier een eekhoorntje. Ja, ook voor de kinderen is hier een heel leuk evenement. Dat is het eekhoorntjespad. Dan kunnen ze daar binnen een rugzakje gaan halen en dat is een speciale route met allerlei opdrachten. En dan kunnen ze de route gaan lopen. Oh, dat is wel keileuk. Dat is hartstikke leuk. Ja, Alice, dan zijn we hier op het Molenpark. Nico gaat jou vertellen hoe dit ontstaan is en welke functie het op dit moment heeft. Nou, dan wil ik jou in ieder geval heel erg bedanken voor de informatie. Heel graag gedaan. En dan ga ik graag door naar Nico. Oké. Hey, tot ziens. Tot ziens. Houdoe. Houdoe. Kijk, daar is Nico. Hallo. Hallo, Alice. Ik ben gestuurd door Wim. Nou, ik wist wat welkom. Te vertellen over het Molenpark. Ja, welkom in het Molenpark. We hebben hier een prachtig park liggen. Hè? We staan nu in de Molenbank, zoals dat heet. Dat is eigenlijk een gerestaureerde molenromp, zoals die hier tevoorschijn is gekomen na de sloop van de mengvoederfabrieken. Dus vroeger heeft hier eigenlijk een molen gestaan? Hier heeft een molen gestaan. Precies deze afmeting, dat is de oude fundering. Die is wat opgemetseld, nu tot molenbank, dus functioneel. Maar het is tegelijkertijd een monument. Dus daar staan we nu. En wat willen jullie met dit park? Want er wordt nog van alles aan gedaan, of niet? Nou, dit park dat is nog steeds groeiende. En dit park dat heeft duidelijk binnen
3 jaar een grote plaats verworven binnen de gemeenschap en Erp. Er zijn veel activiteiten. We hebben een activiteitencommissie. Er zijn concerten. Er zijn voor de jeugd zijn er activiteiten. Jeu de boel toernooien. Poppentheater. Heel Erp Bakt komt in de zomer. Waarbij de mensen van het seniorencomplex de jury zijn. Dus wij betrekken ook met name de mensen vanuit het Simeonshof heel erg bij het park. Dus die mogen dan lekker komen proeven waar de lekkerste... Die mogen lekker komen proeven. Nou, het park dat wordt omarmd door de Erpse gemeenschap, maar gelukkig ook door de Erpse bedrijven. Mooi om te zien. Ja. Nou, ik wil jou bedanken voor het gesprek. Ik ga nu door naar het Emaille Museum. Oké, veel plezier daar, want dat is een mooi stukje Erp ook weer. Ja, daar ben ik heel benieuwd naar. Tot ziens, hè? Bedankt. Au. Kijk, we zitten hier goed, het Emaille Museum. Dan zullen we eens een kijkje gaan nemen. Hallo! Goedemiddag! Goedemiddag! Hallo Wim! Wij kwamen eens een kijkje nemen bij jou in het Emaille Museum. Dat kan. Daar zijn we eigenlijk heel benieuwd naar. Er is heel veel te zien. Nou, dan gaan we eens naar binnen. Beginnen met een bekse koffie, dat vind ik wel echt Brabantse gastvrijheid. Dat hoort erbij. Dus als je hier het museum komt bezoeken, beginnen dik met een bekse koffie? We beginnen met koffie, koffie of thee. Altijd. En dan beginnen we met verhaal. En doe je altijd zelf de rondleiding geven of mogen mensen hier gewoon rondkijken? Nee, we mogen niet alleen rondkijken. We geven, dat heeft er ook mee te maken dat er achter heel veel dingen een heel verhaal achter zit. En hoeveel stukken hebben hier nou staan in het museum? De totale verzameling is tussen de 6.500 en 7.000 stuks. Ja, en, maar mensen kunnen hier ook bijvoorbeeld als groep komen. Dus als ze denken, ja. Oh, we komen naar Erp gefietst met een familie of zo en we doen een tochtje en we doen hier eens aan. En dan kunnen we een grote groep hier komen. Ja, die groepen moeten tussen 52 personen kunnen ontvangen. Die komen met 2 en komen ze met de hand met een hele familie terug. Ja, zo werkt het. Ja. Als je dan de 2 niet laat komen, dan mist die familie ook weg. Nou, dan wil ik eigenlijk wel een keer rondkijken in het museum. Dat kan. Wim, nou staan we hier mooi voor de potten. Wat kan je daarover vertellen? Dit zijn allemaal vrij duur koffiepotten van jaren 20, jaren 30. Ja. Bij elke koffiepot hoort een theepot bij, een chocoladekan of chocoladeketel, een melkkammertje en een suikerpot. En wat staat er? Daar staat een setje helemaal compleet. Ja, met zijn koffiepotten zouden hier in het zuiden eigenlijk heel weinig. Maar met de prijs te maken, die kostte in 1930 al 4,5 tot 6 gulden. En toen was een weekgeld 10, 11 gulden. Ja, dan dus was een half weekgeld. In het zuiden kwamen ze eigenlijk alleen tegen bij notaris, dokter, burgemeester. Iemand die veel geld verdiende. In het noorden stonden ze bij de rijke heerboeren in de goede kamer. Maar niet bij de boer op de... Bij de gewone mensen stonden ze niet. Nee. In deze kleur is alleen koffie en theepot gemaakt. En een keer een botervloot. Volgens de prijskrant is hij nooit gemaakt. Nee? Is die speciaal gemaakt dus voor de klant? Speciaal gemaakt. Dat gebeurde bij alle fabrieken wel wat. Als er iemand van het personeel een jubileum had, stelde de fabriek materiaal beschikbaar en de collega's mochten in hun eigen tijd iets maken. En uit welk jaar komt dit? Dit is ook uit de jaren 20 nog. Zo. En hebben er nog meer ruimtes waar we dingen kunnen bekijken? Nog 6 ruimtes meer. Oh, dan zullen we daar eens naartoe. Is de Verente Plassen wat hieronder zit staan? Bijna allemaal. Op 1 na niet. 1 is een werkhemmer. Die moet ik nooit gebruiken, want dan moeten we werken. Okay. Maar wij zijn in bed. Ja. Maar hier heb ik een hele speciale. Nou, dat lijkt me toch geen poel, maar... Ik heb ooit iemand gehoord en die wist zeker dat het een sauskom was. Ja, dat zou ik ook zeggen. Toen heb ik gezegd dat ik het nooit kon eten. We hebben hem in de boeken opgezocht. En wat is het? Het is een damespoor voor in een rijtuig. Het is een damespoor van rond 1915 gemaakt. En dan zullen ze zeggen, hoe kun je dat zien? Hij zit hier geklonken. En dat is al tussen 1910 en 1920 gemaakt. Maar dan waren ze toch al wel slim dat voor die vrouwen dat ze dan onderwegs konden plassen. Ja, anders moesten ze ergens achter de heg gaan zitten. Nee, ja, daarom. Dus en dan moest die tram weer stoppen. Vroeger was het ook nog zo dat de dames, de kinderen, ja? Die leerden al spelende koken. Je ziet hier een heel mooi keukentje, gasfornuis of een. Daar leggen ze van die blokjes in. Je kunt er in de pan een heel klein eitje in doen. Je kunt een eitje bakken. Oh, dus ze leerden ze al vroeger? En ze leerden zo vroeger eigenlijk al spelen met koken. Mieke, jij kan het nou wel vertellen over de winkeltjes. Ja, de winkeltjes. We zijn er
2 jaar geleden mee begonnen. We gaan de winkels uit Erp namaken. Zoveel mogelijk. Oude winkels, maar we hebben ook nog de nieuwe winkels zoals ze nou zijn. Want de Carla, de bloemmeester, is er nog. Ja. En Bakkerij Barter, die is er ook nog. En die hebben we geprobeerd zoveel mogelijk na te maken zoals die nou is. Geweldig. En dan, ja. De Ankie Vergrensven, de paarden van deze. Keukenuitzetten was een huwelijkscadeau, 1949. Maar die mevrouw vond de kleur niet mooi. Ze zette hem in de kast gezet, nooit gebruikt. Ze kon hem niet wegdoen, want allebei de families hadden er al mee betaald. Dus dat was ook een probleem. Maar ja, ze had toch waarschijnlijk wel de middelen om nieuwe pannen te kopen. Want ze zal toch eten hebben moeten koken, scheld ik zo. Mooi. Oh, en de winkeljuffrouw die staat dan mooi te wachten tot de klanten komen. En deze keukenuitzet, er is er een uit 1938. Dat is de oudste die we hebben. En die helemaal compleet. Die mevrouw had in 7 jaar bij elkaar gespaard voor de uitzet. En toen mocht ze van de vader niet trouwen met die meneer. Oh. Want dat was niet goed zo. Oh, dat is eigenlijk nog zielig. Dus daar is ook niet gebruikt. Ze heeft hem ingepakt, op zolder gezet. Ze is altijd bij de ouders blijven wonen, nooit getrouwd. En toen ze naar het bejaardenhuis ging, of verzorgingshuis, toen kwam die van zolder af in de doos. Dus daar zit overal ook nog wel een verhaal. Er zit een heel verhaal bij. En Mieke, waar die hier toch allemaal staan? Ja, dit zijn de speciale pannen. We hebben hier een hampan. Er komt pas de ham van de vark in. En dat is een aparte vorm, is ook. Sommige mensen denken dat dat een vioolkist is, maar ja. Dat is het niet. Hierbovenop werden gloeiende kolen gelegd uit de kachel, want een ham is dik en als je die zo op het fornuis zet, dan wordt hij alleen aan de onderkant gaar. Dus hier werd warmte opgebracht en dan werd hij gelijkmatig gegaard. Nou, ik heb ervan genoten, Mieke en Wim. Dankjewel voor jullie rondleiding. Ik hoop dat jullie nog heel veel klanten zullen krijgen die dit komen bewonderen, want dit moet wel echt gezien worden. Nou, dankjewel. Wij gaan nu op weg naar de kaasmaker. Ja, en bedankt. En tot ziens, hè. Houdoe. Houdoe. Siebes kaaswinkel. Nou hoop ik dat we ook een stukje kaas mogen proeven. Zit ik hier goed en heb ik hier Siebe te pakken? Dat klopt. Ik ben Siebe. Hoi, Siebe. Alice. Hoi. Hoi, Alice. Nou, wij zijn heel benieuwd wat je allemaal hier doet en wat je allemaal hebt. Dus vertel. Nou, ik heb een kaasmakerijtje. Eigenlijk begint het bij de koeien. Dus we hebben een melkveebedrijf van over 100 koeien. En sinds een half jaar zijn we bezig met onze eigen kaaswinkel hier. En een half jaar ervoor zijn we begonnen met kaas maken echt. Dus dat doen we. Nou, dan lopen we graag een keertje rond als je dat goed vindt. Zullen we naar de kalfjes kijken? Ja, doen we. Leuk. Gaan we. Oh, wat schattig de kalfjes. Leuk hè? Ja. Ja, hier staan de jongste. Dus, hoe oud zijn deze dan? Deze zijn nu 3 maanden. En al het melk wordt ook gebruikt nog voor melk of wordt alles gebruikt voor kaas? Nee, we verwerken nu over 1/6 van de totale productie tot kaas. En dat lijkt best weinig eigenlijk. Maar dat is ongeveer 20.000 kilo kaas per jaar. Zo. Dus dat eten we zelf niet meer op. En waar maak je de kaas dan? De kaas maken we in de kaasmakerij. Dus daar kunnen we ook wel even naartoe doen. Pas je wel. Dan gaan we daar even kijken. Alle krullen moeten eronder, denk ik. Probeer maar dat lukt wel hoor. Ja, als je dit wil aandoen, dan zou dat wel fijn zijn. Dus hier wordt de kaas gemaakt? Zeker. Dit is het heiligdom van de kraan hier. De melk van de koeien en dan komt die neem ik aan vanuit de ketel. Ja, dus daar zit de grote melktank, daar wordt de melk gekoeld een dag. En we kunnen kiezen bij de koeien van welke koeien we kaas willen maken. Dus we kunnen zeg maar, we hebben 100 koeien en we zeggen van de 50 koeien waarvan de melk het beste geschikt is voor kaas. Oké, daar gaan we kaas van maken en de rest gaat gewoon naar Campina toe eigenlijk. En eigenlijk wat je met kaas maken doet, is het houdbaar maken van melk. En deze vroeger vooral in natte gebieden, zoals onder Amsterdam was het heel erg nat, het Groene Hart bijvoorbeeld, het veenweidegebieden. En dat kwam eigenlijk als ze daar niet meer konden komen met de vrachtwagen, omdat het te veel geregend had, bleef die melk op die bedrijven. En die boeren die moesten iets om die melk wel te kunnen bewaren. Dus waar deze melkzuurbacterie toevoegen aan de melk en die maakte van suiker melkzuur. En dat is eigenlijk heel het eier eten van melk houdbaar maken. En dat is ook het begin van kaas. En wat wordt die, als je hier uitkomt, wat wordt die dan ingedaan? Hierachter, hier zie je zeg maar de vormen. Dit is een mini kaasje. Kijk, deze is dan van gisteren. Oh, die is ook nog helemaal zacht. Ja, en die is nog helemaal niet gerijpt.
Dit is dan gisterenochtend gemaakt en dit was dan gisterenochtend gewoon nog melk. Zo, en hoe lang moet die nou rijpen? Nou gaat hij eerst in de pekel en dan gaat hij daar ongeveer anderhalve dag in, dan wordt hij zout en dan is hij nog langer houdbaar omdat het zout in de pekelbad gaat in de kaas zitten. Vervolgens leggen we hem in de opslag en met 4 weken is deze rijp, dan is hij jong en dan kan hij gegeten worden. Dus dan heb je jonge kaas? Ja, dan heb je de allerjongste kaas die erop staat. En hoe langer je hem bewaart, hoe ouder hij wordt? Dat is de oude kaas. Dat is waar het. Kijk, dat is een gerijpte kaas. Ja, kijk, dit is nou een jonge kaas die ik hier heb. Mooi, hè? Zeker mooi. Die ligt nu 4 weken te rijpen en nu mag die jong genoeg worden. Dus die mag nu in de verkoop? Die mag nu in de verkoop. Zullen we hem proberen? Ja, lekker. Altijd een spannend moment voor de eerste keer. Maar ik denk dat dit het allerlekste is van heel de wereld. Een jonge kaas, een boerenjonge kaas voor de eerste keer opensnijden. Mmm. Wat denk je ervan? Heerlijk. Het is heel lekker. Ja, zo hoort kaas eigenlijk te smaken. Het leuke van die jonge kaas is dat je wel meteen smaakt van proef van, oh, het is wel kaas. En jonge kaas, die geen jonge boerenkaas, zeg maar, de niet boerenkaas, moet je heel erg goed proeven van, oh, wat proef ik nou precies? Op een gegeven moment wordt die ouder. Dan wordt hij sterker, wat droger en dan komt hij echt, dan komt het karakter echt naar voren. En dan moet je echt, nou is het heel je mond nog vol. Ik vind nu de knoflook uit lekkers, maar dat kan misschien over een maand weer anders zijn. Ik vind de brandnetels ook altijd lekker. Fenugreek loopt altijd heel erg hard. Maar we gaan nu even de knoflook uitproeven. Omdat daar was ik ook heel benieuwd naar. Je moet deze niet eten voordat je op een date gaat. Nou, gelukkig ben ik al jarenlang gelukkig getrouwd, dus dat hoef ik niet meer. Maar hoef je dan ook daar niet op te letten? Nee, dat hoef ik niet op te letten, dan hebben we het wat over. We hebben naast de kaas hebben we ook nog worst, boerdonk en zuivel uit Raamsdonk en liqueur uit Stevensbeek. En we zijn allemaal jonge boeren, net als ik, die zeg maar, op een bedrijf iets doen met hun product om dat te verwerken. Dus dat is ook heel tof. Want ik denk dat jij wel een van de jongste kaasboeren bent van Nederland, of niet? Weet ik niet. Ik weet... ja, misschien wel, ja. En daar heb ik eigenlijk nog nooit zo goed over nagedacht. Ik denk, ja, dat zeg je me wat. Nou, ik vind 24 en dan al kaasboer zijn. De knapste wel. Ja, de knapste wel. Dat weet ik wel zeker. Nou, Siebe, hartstikke bedankt voor de uitleg. En nou ja, ik weet vast wat ik mijn kaas moet gaan halen. Nou, heel goed. Leuk dankjewel, dat je was. Dankjewel, hè. Ja. Houdoe. Zo, na deze lange, maar vooral leuke dag in Erp. Tijd om een hapje te gaan eten. Alsjeblieft. Mooi. Wow. Dankjewel. Smakelijk. Dank je. Nou, kijk, dit is weer een mooie afsluiting van alle 13-1. Ja, dat hebben we wel verdiend, hè? Smakelijk en proost. Oh, goed, ja.